Ja, nee, nu. Ik wil gaan. Ja, die moet ik gaan doen. Ja, hartelijk gelijk. Gewoon een fantastisch weekend aankondigen. 23 en 24 augustus hier in de Wee. In Jorbeek, bij de Maag, bij de brasserie. De reunie van de Joelbakker en de Kalkplat en Zink midmiddag. En Nicole is al aan het verseieren. Die is al aan het verseieren. En Nicole, wat kregen ze ook te eten? Ja, zeker. Ja, wat kregen ze te eten? Ritsoervlees. Ritsoervlees. En broodje warm shake. En broodje warm shake. En er is ook een brouwerie de Maag. En Mark, best van de Joelbakker. Wat kan we verwachten van de Joelbakker, Mark? Ja, ik weet wat we allemaal hebben gedaan tot, ja, we weten het zelf nog niet. Nee, gewoon de Joelbakker eenmalig reunie. Ja. Nee, Ik ben het werken. Wat nou, die molen, die moest er allemaal wachten. Oh, is er de mol kapot of zo? De mol kapot of zo? Ik denk niet meer op. Nou, stop, verdomme. Steek eens heen. Naar rechts. Meer naar rechts. Hermse zussen, we zijn gemannen maar gewoon 23, 24 augustus hier op de Wee in Jorbeek, de Maag 2, de Joelbakkerreunie en de Kalkplat en zingmiddag met de fanfare. Henk en Thijs met Leedjes voor gewoon, Donny Gitano's en er werden nog pleitjes gedraaid. Alleen maar dialect, ook voor Hollanders. Hollanders mogen ook komen. Dus kom, kaarten zijn nu te koop. Kom door de Maag op 23 en 24 augustus. Hey!